Vanzelfs loopt het ijs op de Jan Durkspolder bij Jennewaard joert ik al verskate leefhabbers. De ijsvlier luidt er prachtig bij, maar helemaal vertrouwd is het net oeral. Marathonrieder Hotse Sandstra, ieder al terugzakken. Je schrik even, maar ach, het indoors, hè? Ja. Hoe is het nou dan? Ik denk wat de volle kilo's en voor erheen. Ja. En droegen kleren nou voor het werk? Ja, ik ken nog even, hè? Misschien weet wat gebeurt je. Maar erin ben je verder, hè? Ja. Er wordt volop werken om een kluim brengen, want de organisatie had juist het besluit genomen dat de tocht sneeuwen wil houden voor Kim. Ik zie nog wel een periode plakken. Daar zijn we joen alweer mee aan de gang. Dat we daar speciaal sketten in zetten, dat die wien keert wordt. En dan kan die wakken ik dicht groeien. En bovendien, daar hoeven ze net langs. We zetten een hele goede baan uit op die plakken waar het nou al vertrouwd is. Het is genietje. Het zit er wel een paar weg niet, maar ja, het is schitterend ijs. En drukte voor de organisatie. Kwartier weer om België. In Bolsward is de ijsbaan als een van de eerste in Friesland vanmiddag iepen. De skierbaan is onder wetten zet en dus kan rieden worden. Zo, heen en weer. Wees van. Oh, dat jouwt niks. Komt wel goed. Misschien wie het wel wat te betiet, want heel wijs de middag is het smoordrok. En wordt er oproepen vooral net mee te komen. Het ijs gaat al stikken en patten bin net meer te berieden. Top 12 is de baan voor de baan. De grote mooi moon. En de baan vindt het geweldig. Hoe is het om je te rieden? Nou mandje wordt het FK Marathon op die Somar houden. En Joen zelfs. De eerste kwarte baanwedstrijd in Nijlemmer in de Kjeld. Het kan best zijn dat we dus zeggen van nou na iedere rit dat we zeggen we gaan even 10 minuten naar binnen. Net wat de schaatsers willen. Vanwege de kjeld? Ja, vanwege de kou, want we willen niet dat ze onderkoeld raken. Het wetterskip was ervoor dat het boetenwetter nog onbetrouwbaar is. Vooral de hudde wien zwaagt ervoor dat er een soort iepen plakken en wekken binnen. De wien jouwt hem woldel, dus de komende dagen zal het ijs alleen nog maar meer groeien.